Hallo en welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik jullie laten zien wat we gaan eten en hoe ik dat ga klaarmaken. We eten vandaag broccoli, een vleesje erbij, speklapjes in dit geval en aardappelschijfjes. Het water voor de broccoli zit al in de waterkoker en dat ga ik zo in deze pan gooien. Hier komt de broccoli in. Hier komen de aardappeltjes in en een pan voor de vleesjes moet ik nog eventjes pakken. Zo, ik heb de pan even anders gezet, dus hier komt broccoli in, hier komen de aardappeltjes in en hier komen de vleesjes in. En het water is bijna klaar met koken. Dan ga ik alvast even de boter in de pan doen. Het water is klaar met koken. Dat ga ik in deze pan doen. En dan ga ik gelijk het vuur aanzetten. Zo. Vuur aanzetten. Dit vuur aan voor de aardappeltjes en dit vuur voor de vleesjes. Zo. Ik ga even de zak openmaken van de broccoli. En dan ga ik de helft van deze zak erin gooien. Want we hadden het gekocht op 2 keer. Even kijken. Nog een beetje. Zo. Dat zit erin. Kijk eens. Dat zit erin. Dekseltje erop. Zo. Hier even wat lager. Dan ga ik de aardappeltjes en de vleesjes er ook in stoppen. Kijk, dit zijn de speklapjes die we gaan eten. Die heb ik vanmorgen al eventjes uit de vriezer gehaald. Pak schoon met de hand. Pannetje even heen en weer zodat de boter goed verdeeld is. En zo. En hier nog eentje. Nou, lekker die al lekker in de pan. Ik heb het vuur gewoon laag staan. Want branden ze te snel aan. Dus het moet natuurlijk wel gewoon rustig gaar kunnen worden. Even mijn handen wassen van de speklapjes die ik net heb aangeraakt. Zo. Nou, dan gaan we bezig met de aardappelschijfjes. Zo. Oké. Nou, deze hele zak gaat erin. Zo, schuif die even mee. Oké. Doe het liefst in een botpan, zodat je lekker kunt omscheppen. Als je een platte pan hebt, dan is het een beetje moeilijk omscheppen. Kijk, ik gebruik gewoon een houten lepel voor de aardappeltjes. De speklapjes, aardappeltjes. En dat kan allemaal rustig aan gaar worden. Dan kom ik zo bij jullie terug. En dan draai ik de vleesjes om. En dan laat ik zien dat de aardappeltjes al wat bruin worden. Want deze moet een klein beetje bruin worden. En deze moeten gewoon net zo lang koken. Zodat je er met een vorkje gewoon een beetje makkelijk in kan prikken. Anders is het echt nog te rauw. Nou, dan kom ik zo weer bij jullie terug. Ondertussen natuurlijk al een beetje weer opruimen. Dit zakje moet bij het plastic natuurlijk, als je afval moet scheiden.
Deze gaat weer in de vriezer. En de overgebleven broccoli gaat ook weer in de vriezer. Nou, de speklapjes zijn zover dat ik ze om kan draaien. Dus ik pak even zo'n plastic spatel en een vork. Dan kan ik hem makkelijk omdraaien. Zo. Er zit nog niet echt een kleurtje aan. Maar toch moet je ze af en toe even een beetje omdraaien. Anders wordt aan één kant wel bruin en aan de andere kant niet natuurlijk. Nou, hoe is het met de aardappeltjes? Ja, die moet gewoon rustig bakken, want die zijn echt nog wel een beetje bevroren. Als je dat er in de ochtend al uithaalt, ja, dan wordt het echt allemaal zacht en wordt niet lekker. Dus hier moeten we gewoon een beetje de tijd voor nemen. Het vuur mag wel ietsjes harder. Kijk, dit is het vuur. Een beetje zo. En dan is het dit vuur. Dus gewoon niet hoog, maar gewoon ja, een beetje ertussenin. Zo. Nou, het gaat goed allemaal zo. Op het eind doe ik nog iets over de aardappels, dus dat zal ik aan het eind nog even aan jullie laten zien. Maar eerst gaat het perfect zo. Het begint echt al lekker te ruiken. Vooral de vleesjes. En terwijl ik aan het bakken ben, ligt onze kat hier lekker in zijn grote mand te slapen. Hé, Ukie? Ja. Lekker slapen, hè? Nou, ga maar lekker doorslapen, hoor. Ja. Knor, knor, knor. Is het zo vermoeiend? Ja? Dan krijg jij straks ook weer lekker eten. Jij krijgt je eigen eten. Slaap lekker. Nou kijk, het gaat prima. Het vlees is lekker aan het pruttelen. Dat heb ik net ook alweer even omgedraaid, de aardappeltjes. Gewoon af en toe eventjes, niet te vaak, anders krijgt het helemaal geen kleurtje. En dit. Klein beetje begint het te pruttelen. Als het begint te pruttelen, dan gaat meestal het deksel heen en weer, dus dan haal ik dat eraf. Ja, zover is het nog niet. Dus het gaat goed. En het is weer tijd om de vleesjes om te draaien. Dan moet je gewoon op gevoel doen. Kijk eens, het wordt dan mooi bruin. Ik wil je even een beetje laten zien. Zie je? En aardappeltjes. En ook goed. En broccoli. Daar haal ik nou het deksel vanaf. Kijk eens, het kan iets zachter, anders gaat hij zo meteen overheen. Dat moeten we ook niet hebben. Dan kun je ook af en toe even gaan roeren. Zo. Kijk eens. Misschien iets te veel water, maar het zit er wel mooi allemaal onder. Dus, dat gaat prima zo. Oh, dat gaat prima zo. Zo, de vleesjes zijn klaar, dus ik doe eerst het vuur uit. Dan kunnen de aardappeltjes nog wat bruiner worden. Want die zijn nog niet klaar. En de broccoli is ook nog lekker aan het koken. En aan het eind doe ik het vuur van de vleesjes nog weer even aan, zodat het weer lekker warm kan worden. Zo, de broccoli is bijna klaar. Kijk, je kunt erin prikken. En als je er makkelijk in kan prikken, dan is het gaar. En de aardappels zijn ook bijna klaar. Zoals je ziet.
vleesjes gaan zo meteen nog even aan. En dan is het allemaal klaar. Zo, ik ga de broccoli nu afgieten in deze vergiet. En dan doe ik er wat kruiden overheen. Het zijn aardappelkruiden. Een beetje schudden.